Hé, Messi. De nageboorte komt er wel altijd goed is nou al. Dat is wel mooi dat dat lukt. Oh. Kijk, hier is zo meteen nou. Komt jongen. Yes. Hoppatee. Oh, daar ben ik echt blij om. Want er zijn een heel soort Friese hinders. Dan blijft de nageboorte hing je. Als ik het bij ken, dan zal ik even checken of hij goed heel is. Yes. Goed gedaan, hè? Hey. Goed gedaan. Wat is er uniek? Zo ik biks.
Uh-oh. Oh. Tije, ga maar lekker koesen. Maar ik zal deze even uitlezen. Dat lukt. Yes. Ongelooflijk. Nou, we zijn nou oorloeren verder ongeveer. En hij drinkt. Goed zo, Sally. Dus Sally gaat ik heel mooi op rust in. Zodat haar uier goed te pakken is voor de volle. Hey. Hey Sally. Nou, ongeveer 2 uur geleden is hij geboren. En nou gaat hij pas even lezen. Ja, doe je.
Ja. Nee, ik reis dat meer.